AVRO Stedelijn, met Mirna. Ja, hallo Mirna, met Van der Bos aan de lijn. Zeg, heel goed hoor. Een fantastisch programma. Maak mij maar lid van die AVRO. Nou, hartstikke fijn dat u lid wil worden. Maar kijk eens op tafel, volgens mij zit uw kat een naamje. Ja. Socrates. En weet u, als u vandaag lid wordt, dan krijgt u de AVRO-bode 26 weken lang voor maar één tientje. Bel gratis AVRO Stedelijn 06 41 42. Deze winter brengt de AVRO de topfilms bij u thuis. Las des As. Am vriend of generaal von Beckerman. Qu'est-ce qu'il y a là? Jean-Paul Belmondo als trainer van de Franse boksploeg tijdens de Olympische Spelen van Berlijn in 1936. Body Heat, een sensuele thriller over een niet al te slimme advocaat die tot over zijn oren verliefd wordt op een getrouwde vrouw. Film bij de AVRO. Hooper staat bekend als de beste stuntman die er is. Een jongere collega daagt hem uit tot steeds gewaagder en gevaarlijker stunts. Sphinx, een Amerikaanse Egyptologe op zoek naar de graftombe van farao Seti I. Film bij de AVRO. Twee pechvogels in de rimboe. Franse comedianten op zoek naar de verdwenen dochter van een rijke fabrieksdirecteur. C'est privé. Quelles sont les formalités pour faire partie du club? The Finding Spot of Dr. Fu Manchu. Met de legendarische Peter Sellers als een 168-jarige die de hoge kosten van zijn levenselixer op een slimme manier weet te dekken. Marcia, quick come. Film bij de AVRO. Twee vorstinnen en een vorst. Zullen we naar bed gaan? Dat durf ik niet. Met de Nederlandse topbezetting Linda van Dijk, Kitty Courba, Max Croisset en Rijk de Gooier. Under Fire. Twee journalisten in Nicaragua vlak voordat het volk zich gaat verzetten tegen het bewind van Somoza. Met Nick Nolte en Gene Hackman. Deze winter de topfilms bij de AVRO. Las des As, Body Heat, Hooper, Sphinx, Twee pechvogels in de rimboe, The Finding Plot of Dr. Fu Manchu, Twee vorstinnen en een vorst en Under Fire. Ook voor films zit je goed bij de AVRO. Dit is AVRO's Televizier met Mark Blazer, Pieter Varekamp, Ria Bremer en Karel van der Graaf. Dames en heren, goedenavond.